Ik vond het net koud, maar het waaide wel een hele storm. Ik kan beter zeggen, het waaide haast een hele storm. En het waaide ik hut. En verder weet ik gisteren, maar van de morgen nog een aantal buien en buikers. En nu terug de zinnen, de felle opklarings. Ja, dat jouwt dan ik weer dat het nog altijd een jest is. Maar de komende dagen beginnen we wel omheen met de temperaturen. Joen en vannacht. Flink opklarings en het klaart het meer en meer op. En dat betekent ik de kans op mist of damp waar. En verder is een temperatuur om bij de zo'n 8 graden heen. Maar in het kust- en watergebied, en dat geldt ik voor om die maar heen, zijn 10 of 11 graden. En de wind ziet het noordwesten op, zwak of matig, dus restig waar. Morgen een dag met zinnen, een dag met bewolking en ik denk droog waar. En de temperaturen, 13 of 14 graden, die binnen gewoon voor deze tijd van het jaar. En de wind die komt meer uit het oosten, maar zwak of matig, dus op een ei restig waar. Wat een verschil dan, maar joet. Ja, morgen nacht. Nou, droeg waar denk ik. En dan zetten we op naar het fruitsjoch. Het eerste vakantieweekend. Sneeuw, een dag met droeg waar. Sneeuw, een dag met zinnen en bewolking. En hoe 15 graden. Dat kan er best op terug. In de tijd in de nacht en lichte ruim. En s'nachts zijn 16 of 17 graden. Maar nog een bui of een buiken. Maar de zinnen is er ik bij. Manje droeg waar. Ik zijn 16 of 17 graden. En dan de zinnen er ik bij. Dus dat liep het knap voor die eerste seconde. Want dat milde waar zit ik nog wel even terug bij Mattermoorn. Maar weer even in het waarsje.